Ja, geweldig, ja. Ja? Ja, machtig. Machtig mooi om te wonen. 2 jaar naartoe gewerkt en hoe is het dan zoiets? En ja, het is er wel klaar. Het is er weer gedaan. Het is echt, ja, wat een fantastisch concert. Maar toch, de saamhorigheid is weer opgevallen tussen die korpsen. Het is gewoon één grote klankbeleving. En ook als je ziet wie de mensen in de zaal reageren erop. Op dat plotseling binnenkomen van die mensen en dan de orkaan van de geluid. Ja, dat is geweldig. Zitten, dan hebben we 3 achter 4, dat zijn er zeg maar zonder 4 verder. Nou, dat weer de hier hè? Ja, steeds, ja. Nee. Nou, we hebben dus een heel stoelenschema gemaakt dat ook echt de 4 fanfares helemaal gemengd zitten. Dus dat het echt in dat einde van Bugten voelt naar het einde van Limburg zit en het over einde van Eindhoven zit. En zo hebben we dus helemaal in elkaar gevist hier. Lichtblauw hier, dat zijn de eerste bugels, die zitten helemaal gemengd hier. Dit zijn de tweede bugels, de derde bugels. Dit zijn de trompetten. Hier waar alle saxen zitten, dit groene. De baritonsaxen zitten in het midden. Hier zitten de horens. En hier hebben we dus de baritons, tuba's. Het rode zijn de bassen. En dit zijn de trombones. En daarachter uiteraard het slagwerk, maar die lopen rondje. Ik speel zelf dus in de fanfare van Bugten. En die is op dit moment best klein, maar heel gezellig. En de merken zijn echt van, ja, de best dan vrij kwetsbaar. Hè? Dus en als je dan ook bij andere orkesten speelt, zie je eigenlijk ook gewoon dat er heel veel orkesten zijn met een kleine bezetting, maar die zo chic is. Hè? En dan zie je bij het ene orkest hebben ze heel veel jeugd, bij het andere orkest hebben ze gewoon heel veel karttrekkers, maar weer weinig jeugd of zo. En bij al die orkesten ging ik eens met op concours, dus ik ben met Göttekove met geweest op concours. En dan denk je, wow, toch chic, hè? Dat zou chic zijn met Bugten samen bijvoorbeeld. Hè? Of met Eindhoven speelt ze dan mee en denkt, hoe is een raffel jeugd? Dat zou chic zijn met Göttekove of met Bugten of zo. En dan, ja, zo groeit eigenlijk dat idee van als al die orkesten samen zouden spelen. Dat zou te gek zijn, want dan hebben ze helemaal, ja, geen minpunten, alleen maar pluspunten. Die vullen elkaar echt hartstikke aan. 2 jaar geleden heb ik maar eens van al die verenigingen de voorzitter uitgenodigd. En een fanatiek bestuurslid. Dus die hebben mij toen uitgenodigd. Dus die komen zich natuurlijk bij de voordeur al tegen van hey, Diggie, hey, wat komen we eigenlijk doen? Dus toen heb ik mijn plan maar eens gepresenteerd van nou, het zou chic zijn om gewoon eens met z'n allen samen te spelen. Heb je er zin in, zit je dat zitten? Dus ik hoopte misschien 1 of 2 orkesten mee te krijgen. Nou, alle 4 doen ze dus met, hè. Dus dat is toch helemaal te gek. 1, 2, 3, hup. 1, 2, Oké, doen we samen. Samen met de trompetten. 1, 2, 3, Oké, dat doen we nog een keer. Wel beter, maar nog niet helemaal gelijk. Goed focus. Ik denk dat de grootste uitdaging is toch die 5 culturen, want dat merk je toch wel af en toe, van dat goed samen te krijgen. En dan toch ook om met zo'n grote groep lui voor het vooral samen te houden. Want je hebt gewoon de afstand tussen het slagwerk en de voorste 3 bugels, zeg maar, dat is gewoon heel groot. En dat is wel, voor mij wordt het wel even wennen de eerste keer wie ervoor zingt, voor dat allemaal goed bijeen te krijgen. Maar ik heb er wel vertrouwen in dat dat wel goed komt. Je merkt dat het een hele goede sfeer is. De lui hebben echt lol samen. En
ik moet ook zeggen, ten opzichte van de eerste keer merk je wel dat het ook verroerd gaat en zo. De loester toch gaat meer naar een en zo. En, ja, het is ook altijd de vraag waar dat op gaat eindigen, maar ik denk wel dat het wel goed komt. Dus, Je moet hier op de stoeltjes gaan zitten. Hè? Ja, oké, daar gaan we. Kom voor verder. Goedemorgen, jongens en meisjes. Goedemorgen zeg. Jullie zitten al fijn te wachten op ons. Nou, ik ben Harry Wilders. Ik ben voorzitter van de vereniging van Fanfare Concordia. Door Nijve al meer dan 50 jaar ook muzikant bij deze fanfare op tuba. En ja, vandaag proberen we de jeugd van Einighausen en Guttekoven warm te maken voor muziek in het kader van het muziekproject Muziek in de Klas, wat hier de komende 3 jaar op school gaat gebeuren. Wie weet hoe je de trompet moet vasthouden? Ja, doe eens alsof je een trompet vasthoudt. Oké. Zo ongeveer, hè? Je hebt hem zo vast en dan moet je zo de knopjes indrukken. Dus zo heb je de trompet vast. Ik ga jullie gewoon wat lekker leren drummen vandaag. Is dat goed? Ja? Hartstikke mooi. Jullie weten misschien dat je eigenlijk overal muziek op kan maken. Op je hele lichaam. Als je klapt of stampt, op je benen, op je hoofd. Muziek is denk ik heel goed voor de ontwikkeling. En dat de vereniging dit heeft opgepakt is eigenlijk omdat ja, helaas ook het leerlingenaantal niet meer is wat het eerder was. En nou, je hebt natuurlijk wel meer muzikanten nodig om muziek te maken. Dat is toch het leukste. Dus ja, we willen ook heel graag wat nieuwe leerlingen die weer van alles kunnen leren. En uiteindelijk lekker samen muziek kunnen maken met ons. Het is ook wel heel gezellig als we ook allemaal friet zeggen als we hem doen. Dus ik tel tot 4. Dan spelen we 1 keer friet. Ja? Kijk goed naar mij wanneer je moet slaan. 1, 2, 3, 4, friet! Super. Maar meester Henk, ik snap eigenlijk niet, hoe kan dat nu dat daar zo'n hard geluid uitkomt? Hè? Want ik zag sommige kinderen zo zitten, dat was echt wel hard. Hè? Hoe komt dat geluid niet eruit? Hoe komt dat? Kun je ons dat ook vertellen? Als je heel hard blaast, meester Harry, dan komt er geen geluid uit. Dus als je alleen maar doet, komt er echt geen geluid uit. Je moet de lipjes aan het trillen krijgen, zoals een bij. Je moet zoomen. Je moet zoomen. Ja, misschien kunnen jullie dat wel eens een keertje, al een keertje doen. Dus niet fluiten of zingen, maar je moet de lippen aan het zoomen krijgen. Kijk zo. Daar komt er geluid uit de trompet, zie je? En heeft iedereen bij de fanfare zo'n staf? Nee. Nee. Wie bij de fanfare heeft zo'n staf? Regisseur. De regisseur? Dat is wel een heel moeilijk woord, maar zo noemen we dat. Het is een ander heel moeilijk woord. Waar zie je dat bij de fanfare? Vooraan of achteraan? Als ze op straat lopen? Vooraan. Vooraan. Zachtjes met de voeten. We doen een bitterbal. Ja, bitterballen. 1, 2, 3, 4, bitterballen. Mayo friet, mayo friet, mayo friet, mayo friet, mayo friet, mayo friet, mayo friet,
We hopen dat dit leden gaat opleveren. We mogen niet klagen. We hebben nog steeds jeugdige aanwas. En we zijn een jeugdig korps, door waarschijnlijk ook. Maar de toekomst wordt dat steeds minder. De muziek is eigenlijk in de loop der jaren een beetje een onderschoven kindje geworden. Het mooie is, vind ik altijd van dit soort dingen, dit soort nieuwe dingen, waar kinderen nog helemaal niks van weten. Ja, de verrassing, waar ze kinderen met verrassen en het verbaasde en de nieuwsgierigheid van kinderen. Dat hebben we ook in de lessen gezien. Het was heel mooie vragen en opmerkingen gekregen. Dat vind ik het mooie daarvan. En het frappante vind ik altijd dat kinderen, ja, dat hebben ze het zelf kunnen horen, eigenlijk allemaal wel uit dat instrument gaat krijgen. Van nature kennen ze dat. Van nature kinderen muziek, hebben ze muziek in zich. Ja, dit is dan ons om dat te ontwikkelen. Hey, dat vuurtalent daar. Nee, doe eens. Niet daar af. Daar hoor je het, hè? En je hoort ook een beetje een andere klankkleur, hoor je ook een beetje in het instrument. Zo. Dank jullie wel, hè? De vereniging van Limburg is eigenlijk een heel jonge vereniging, altijd al geweest. Heel veel jonge mensen. Heel gezellig. Vind je ook dat de gezelligheid en plezier aan muziek maken voorop staat. Dus daar gaat het echt om. En ja, we willen ook af en toe een prestatie neerzetten. Maar dat doen we ook niet meer in de vorm van een traditioneel muziekconcours. Dat doen we weer dan op een manier van galenconcerten of dergelijke. Iets modernere activiteiten in onze beleving. Om vooral te zorgen dat het niet alleen leuk is om te zien, maar ook leuk om te doen. En ja, die club is wat dat betreft eigenlijk een hele grote vriendengroep bij elkaar. Nou, de vriendenkring zei het al, maar toevallig past dat wel bijeen. En ja, ik denk, het is een vereniging van ongeveer een 35, 40 man. Waardoor we al heel intensief in 24 man toch wel echt heel erg hechte vrienden van elkaar zijn. Even kijken, 4 mensen. Ja. Ja, aanvulling klopt. Pak maar in. Op er even af. Ja. Hoe zal ik het lijf voor elkaar? Ook. Ik weet. Kikker, ja. Ja, dat gaat maar reden. Andere dorpen zitten ganse generaties in. Er zit lekker de opa met de zoon en de kleinzoon even te spelen. Dat is hier niet. Dat is hier niet, omdat de vereniging te jong is. Dus alles komt eigenlijk op een bepaalde groep neer. Of dat is, en dan is dat allemaal vrij jong. Ja, verduur hem om. Ja, hoe kijk maar naar huis, ja. 1, 2. We zijn hier vandaag de graaf aan het ruimen en dat doen we voor onze vereniging, muziekvereniging Vriendenkring Limburg. En ja, dat is eigenlijk ontstangen omdat ooit eens een keer een aantal jaar geleden een kameraad van mij, wat ook lid is van de vereniging, die kreeg een brief toe van het kerkbestuur met de melding dat een van zijn familieleden het graf was verlopen en dat moest geruimd werden. En dat kost een behoorlijk bedrag zeg maar, om dat te laten ruimen. Hoe hij tegen zijn mam zei van mam, op het moment dat ik dat gewoon betalen, dat krijg je toch wel zelf. En dezelfde dag kreeg ik een telefoontje van Stan voor een beweging te doen. En midden met dat verdorp met bezig waren, kwamen we allebei erachter van ja, daar zijn toch wel meer lui die dit probleem hebben. En is dat dan niet gaat, was ik zo en door als vereniging. Kunnen we er gaat van vragen. De lui zijn waarschijnlijk blij dat ze iets minder hoeven te betalen als een andere partij. Om het tussen verdient te brengen, dat is zijn geld aan. Dus zo doen eigenlijk.
heel af en toe komen ze ook wel eens dingen tegen die in de graaf toe zeuren. Zoals resten, maar laten we toch zoveel mogelijk liever daar vanaf. Maar ook het gedenkingen, kettingjes en allemaal dat soort dingen. Maar een kunstgebied hoort er ook tot de verzameling, ja. De traditionele manier van alleen maar sponsoring en clubgeld, zeg maar, dat geeft het niet meer. Dus ze moesten aan allerlei kanten zorgen dat ze op een of andere manier geld winnen als vereniging. De muziekkeuze worden, wij de dirigenten voorgelegd van wat zou ze inderdaad met zo'n orkest dan kunnen spelen. Zo. En de keuze is vooral door de dirigenten bepaald. Van, nou, maar zo'n orkest wil me opzetten, dan zou ik dit of dit stuk willen spelen. En dat zijn de stukken die we dus uitvoeren op het concert. Je kent dingen doen, wordt ze eigenlijk in die eigen vereniging, en ik denk nog dat dat voor de collega's geldt, soms wel eens neer aan toekomst. Omdat ze ofwel de bezetting niet hebben, of het kan misschien technisch niet, dat kent hè. En hier hebben ze gewoon een voltallig bezet orkest zitten. En dat maakt het werken met die 4 fanfares samen ontzettend leuk. Plotseling kan ze dingen doen die heel bijzonder zijn. Ja goed, het is toch leuk om met zo'n groep mensen samen muziek te maken. Iedereen is toch fanatiek in, zet zijn beste beentje voor. Ik heb een stuk van Wagner gekozen. Dat is toch wel een van mijn favoriete componisten. En om dat in zo'n grote bezetting te doen, leek voor mij persoonlijk een uitdaging. Maar ik denk ook dat de muziek zich erg leent voor zo'n grote bezetting. Dus dat is eigenlijk waar ik samen met de grote groep de uitdagingen in heb gezocht. Ja, dat is best wel verschil in de orkesten, maar ook in de dirigenten. Nou, sommigen die zijn heel direct en heel strikt en zo. En anderen die zijn wat relaxter. En sommigen zijn meteen op de muzikale dingen aan het werken. En de anderen zijn we meteen van, nou laten we eerst eens even een beetje balans maken. Nou, met zo'n superfanfare te kunnen werken, de betiteling van het project zet dat eigenlijk veel maken als één muziek. Dus er is met zoveel mensen als ene muziek proberen te maken. Het gaat natuurlijk niet altijd zonder slag en stoot, zo wie het echte leven natuurlijk ook gaat. Maar dat is ook meteen de charme. Hier komt het niet over. De veer met trillers in de vuurlaatste moord. De uitdaging is net om dat enthousiasme van al die mensen en ook misschien wel hier en door van deze of gene gaat minder enthousiast om die allemaal op één lijn te krijgen. Om het allemaal tempo, één lijn, dynamiek, noem maar op.
In 1928 is de fanfare opgericht, dus dit jaar bestaat de fanfare 90 jaar. En als onderdeel van de chautterie. In de beginjaren is de chautterie baas gebleven over de fanfare, zeg maar eigenlijk. Het bestuur van de chautterie was ook het bestuur van de fanfare. Daarna is de fanfare op een gegeven moment zelfstandig verder gegaan, met een eigen bestuur. Er is in die periode zijn er ook wel wat problemen geweest tussen de fanfare en de chautterie. Maar dat is dus eigenlijk al ruim 70 jaar geleden eigenlijk, dus dat is gelukkig allemaal achter de rug. Vandaag is ons patroonsfeest, Sint-Jozef Bugte is onze naam. En dat vieren we traditiegetrouw samen met de chautterie. Die heette ook Sint-Jozef. En dan hebben we immer een traditionele mis samen in de kerk die door de fanfare muzikaal wordt opgeluisterd. Qua bezitting hebben we wel eens problemen omdat we zo klein zijn. Dus we hebben bijvoorbeeld geen tuba-spelers, maar we hebben een aantal samenwerkingen met andere verenigingen om ons heen. En dan komen eigenlijk altijd diezelfde tuba-spelers, die komen bij ons meedoen. Dus het is toch een hechte club van eigenlijk immer dezelfde muzikanten die concerten doen geven. Fanfare Sint-Jozef Bugte is een kleine, dynamische, jonge club. Die echt wel bruist van het enthousiasme, zodat we ook heel veel jonge lui in ons midden hebben. En daar maken we heel erg veel gebruik van. En dan hebben we normaal een rondgang door het dorp, maar dit jaar even niet, omdat we geveld zijn door een ontzettende vrieskouboete. Jawel, maar ik wil even luisteren in het kerkhof. Kom maar jongens, dan gaan we... Gaan we aan. Ja, ik ga gewoon even de plukbakjes halen. En dan kunnen we zo beginnen. Ja? Ja, pak zo. Pak ik jou. Kijk eens. Adem, probeer het. Dus hier, en door. En die gaat zo hier. Nou, dit is zo gekomen bij de jaarvergadering. En ja, goed, we zagen dus ook op de balans en de activiteiten dat er x aantal activiteiten op de bloemactie en we hebben potgrondactie en we hebben wat wafelen verkoop. Het ging allemaal toch wat terug in de verkoop. En toen had ik voorgesteld om dus een kersenactie in het leven te roepen. In verband, ja goed, het is een goede manier, op een andere manier als muziek maken, kersen plukken en daarbij nog wat verdienen. Ik denk dat dat van twee kanten goed werkt. In 1923, toen is hier de club opgericht. De
Toentertijd was er wel een processie die wat door het dorp ging. En dan moest een vereniging van Bugten of van Susteren of van Nieuwstad, die liepen dan hier in de processie mee. Toen hebben de mensen in Oltem gezegd van ja, we moeten toch eigenlijk hier voor ons eigen toch ook wel een of andere vorm van muziek gaan maken. En ze zijn dat gaan doen. Mijn vader was de eerste voorzitter van de club. Die hebben toen een naam gekozen, muziekgezelschap, omdat het feit nog niet vaststond of het een harmonie of een fanfare moest worden. Dus hebben ze een tussenoplossing gekozen. Hebben ze gezegd, nou, we maken er voorlopig een muziekgezelschap van. En zo is dat gebleven. Het is nog altijd muziekgezelschap Juliana uit Olten. We hebben op dit moment bijna 30 spelende leden. Terwijl ik het mijn goede tijd nog kan me herinneren dat we met 55 tot 60 man op de bühne zaten. En dat is eigenlijk wel jammer. Je kunt niemand missen. Dus als er iemand ziek is of door wat voor reden ook uitvalt, kan dat bij een concert een probleem zijn. Veel mensen, vooral de jongere mensen, dat vind ik toch wel jammer, die eigenlijk weinig binding hebben met een vereniging. Terwijl wat is nou mooier dan samen muziek maken? We kregen bijvoorbeeld als Oltem altijd het verwijt, jullie zijn prestatiegericht. Nou, ik vind, je kunt niet op het moment als je de teugels helemaal laat vieren, dan gaat het in de 4e versnelling naar beneden en is het heel snel gebeurd. Maar oké, daar denkt de jongere generatie soms wel eens wat anders over. Ik ben er al 50 jaar bij, dit jaar jubilaris. Dus ik denk dat ik de meeste noten wel gespeeld heb, om het zo te drukken. Maar ja, je doet muziek maken is altijd goed, hè. Het is goed voor de geest en goed voor, ook wel een hobby, ja. Dat is een mooie hobby, vind ik persoonlijk. Het zou jammer zijn als het zo verloren gaat. Koffietime. Ja, schafte. En brood melk? Ja, ja. Gewoon melk en koffiemelk. Bijvoorbeeld locatie, dat wordt in het begin als je gaat van nou, hoe ga je ze zorgen doen? Hè? Want gewoon in de zaal en Bugten passen zo'n mensen niet. Hè? En uiteindelijk zijn we dus in de Schouwburg beland en daar stond echt iedereen achter. Dat kreeg echt een chic gevoel. Hè? Dat zijn striks te weinig. Ja, had ik de Rolly ook striks gekomen voor. Saskia. Saskia heeft naar striksjes? Nee, dat is het probleem. Ik ga die leden van de drumband vragen om ze niet te doen en die wat ze al hebben. Oh, ik hoef niet per se dus, nee, ja, het leeft hebben dat wel. Ik ga het gewoon met Lieketers 50 te zien, dus ik ga even een nieuwe dag. Dus, wat bleef? Ik heb het toch nog de pauze gegeven. Ja, maar je staat er even goed nog dan op. Ja, maar is daar echt. Maar dan alleen op de buurt. Ja, dat is waar. Als ze dan na de pauze overgeeft aan de lui wat het niet hebben van de bluizers. En dan zoveel mogelijk van voren van opvullen. Of die wat uitsteken en opvallen. Zo vanmiddag afgeleerd. Het nadeel van als je met zoveel man samen zit, is dat de afstand gaat tegenwerken. Dus dat is een voorbeeld, meestal de bassen en de slagwerkers zitten gans achteraan. En je hebt bijvoorbeeld Dekker gaat samen met Lu op de eerste rieën. En eer dat geluid zeg maar, van die Lu hiervoor naar achter is, dan ga je een ganz kleine tijd overheen eigenlijk. En als de Lu dan daarop gaan spelen, dan komen die ook weer achter. Dus eigenlijk is dat dan een soort wisselwerking, waardoor alles trager wordt. Dus het is, die Lu die achteraan zitten, die moeten eigenlijk heel erg op mijn slag spelen. Want ik ben dan echt de baas, want ze moeten gewoon goed naar me kijken. En als iedereen gewoon op mijn
op mijn stek speelt, zeg maar, dan zou het op zich goed moeten komen. Ja, ik snap het niet. Ik heb persoonlijk met het microfoon gezien. De eerste parkeer, dan merk je dat het heel erg hink eigenlijk, dat alles naar achter gaat hangen. De tempo wordt dan meestal ook trager. Maar ik moet wel zeggen, wie je een paar keer de lui erop wees, dan merken ze wel dat het heel snel beter wordt. Dus dat de lui het echt snel snapte en dat het ook dan stuwing kreeg van achter, want dat moet het eigenlijk zijn. Dus de lui die achter zitten, die moeten eigenlijk constant stuwen, waardoor ze de ganse boel metnemen. Ja, het is dat zal iedereen zeggen, een unieke vereniging hè, op zich. We zijn een kleine fanfare. De bezetting helaas niet compleet. We missen 3, 4 wezenlijke instrumenten. Maar de kern wat er zit, dat zijn allemaal goede muzikanten. We kregen ook altijd complimenten als we aan een wedstrijd meedoen, dat we zo'n mooie, doorzichtige klank hebben. Dat alles goed te horen is. Dat heeft natuurlijk met de grootte van het korps te maken. Moeilijke stukken. Hoogwaardig niveau, kwaliteit van muziek. En dat is wat de mensen, de echte muzikanten die we in de vereniging hebben, ook nog goed overholt en ook drukt. En ik denk dat we ze in dat opzicht wel redelijk onderscheiden van de rest. Ja. Mijn naam is Carlijn Salden. Ik speel trompet en ik kom van Oud-Geel. Dat is niet heel kort bij. Nee, dat is even rieën, ja, dat klopt. Ja, ik ben Johan Meuwissen. Ik speel sopraansaxofoon en ik woon in Eindhoven. Ik ben Sander Zalde. Ik speel euphonium en ik kom hier zonnig uit Arnhem op neer. Ja, dus we komen van Arnhem tot Eindhoven, tot Antwerpen. We hebben een Rini, onze baritonspeelster, die woont in Schwijberg in het Heuvelland. We hebben in zijn landgraf wonen, in Roermond. Ja, en toch komen ze elke keer. Noordel is natuurlijk op die momenten dat we bijvoorbeeld een kleinigheidje hebben, zoals een serenade. Dan snapt ze ook wel dat iemand dit voor een serenade vanuit Arnhem kunnen. Ja, in de buurt van Arnhem zijn natuurlijk ook wel verenigingen. In de stad zelf niet, maar door in de dorp omheen hebben ze ook wel gehad. Nou ja, ik ben van Guttekorf en ik heb altijd wel toch wel een speciaal bandje met die club gehad. Dus. Ja, ik denk niet dat deze vereniging heel anders is dan andere verenigingen, maar voor mij is dat gewoon heel speciaal omdat ik hier opgegroeid ben. Ja, je hebt er warm van binnen? Ja, ik ben wel warm van binnen als ik aan deze vereniging denk. Dus, ja. Als je naar de gemiddelde leeftijd kijkt, bij ons in het korps is dat op zich vrij hoog. En voor 10 jaar vooruit kijken hebben we eigenlijk een uitdaging. Dat zullen een aantal mensen puur op basis van leeftijd afgehoogd zijn. En we zien aan de onderkant, zeg maar, de instroom vanuit de jeugd, dat is moeilijk tot zeer moeilijk. Dat stagneert. Maar als het dat niet lukt, zullen we weer over 10 jaar zeker ook, we moeten ook kijken naar samenwerking. Ja. Het is ook een kleine club en daardoor krijg je ook eigenlijk dat het heel vaak heel transparant is, heel zuiver, heel fijn om te spelen.
enige jammer is wel eens, we missen eigenlijk het slagwerkers. Dus dat is eigenlijk wel een gebiede vereniging. Maar voor de rest is het met name de bluesers eigenlijk een super fijne groep om mee te spelen. Nee joh. Oh. Ja, het steun een beetje voller dan gedacht. Dus ik vind het zwaar of achter Doorgaat mag ik, ja. Zeg, als we nu samen met Lumbrecht de kanje oplopen, dan linksaf. Ja. We gaan eraan beginnen, hè? Spannend. Zeker, ja, dat is altijd leuk. Hè? Altijd spannend ook of alles echt lukt zoals je bedacht en gerepeteerd hebt. Erg geslaagde avond, vind ik. De herhaling vatbaar. Ja, wat meer betreft wel, ja. Het was een hele leuke avond. Dus ik weet dus zeker dat de lui een fijne avond hebben gehad. En ook de mensen op het podium waren echt chic. Het is echt een feestje geweest van begin tot einde. Dat liep allemaal weer een trein. Een zeer afwisselend programma en het is dus gewoon de muzikanten moeten echt genieten. De zaal genieten. Dat is echt gek, ja, dat deed me echt gek. Dat deed me echt, daar word je emotioneel van. Maar ja, pas op, dat zijn
ettelijke kippenvelmomenten als ze erachter zitten spelen in het korps. Dat is gewoon ja, machtig mooi. Hè? Al dat geluid om de geer en ook die fantastische muzikanten allemaal om de geer. En natuurlijk de dirigenten. Wij gaan naartoe gewerkt en hoe is het dan zoiets? En ja, het is er wel klaar. Het is er wel gedaan. Is het, ja, wat fantastisch kan zijn. Ja, ik vond het heel chic. We hebben hier echt met heb gedaan. Ik hou eerst alleen maar willen met organiseren en niet met willen spelen, maar we hebben hier met heb gedaan. Ja, ik was er wel ook Zweden. Maar ja, het zijn amateurs. Ja, helemaal mooi. Zo de laatste morgen merk je dat alles in een stroomversnelling komt. Dan merk je ook dat je plezier erin beginnen te krijgen. En dat gaat het allemaal veel makkelijker. Ja. Maar in het begin moest je echt dus toch met een paar sterke mannen zijn die kar meetrekken. Ja. Maar dat is gewoon geluk. Hè.